ze nou toch nog even een pereltjes. Oh, kijk. Oh nee. Oh nee, met je mask. Laat het eerst dat die sales even verleksen, ja. Ik ben benieuwd. Ja. Kom, zaken pakken. Het maakt echt mogelijk best. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En ja jongens, hier kan weer aan de houtkachel. Zo lekker. Het wie was huurig de andere dagen, dus Jelke die had het weer helemaal gereed maken dat er weer aan kan. Wie wil eigenlijk nog een stukje naar achteren haar, dus er is nog extra buis. Maar ja, ik zeg doe eerst wel even aan. Er moest nog iets spuiten worden, die jullie ook. Dus, maar wat is dat lekker jongens, heerlijk. Ik ga het truiken nog wel aan. Het is super nog... Het boeten wel koud, een beestjes even dienen. Ik zal nu even een wask opvouwen. Nou, leuk. Ik ben de waskmem deze keer. Dus even voor de Broeksterwaarden boys even alles opvouwen. En even de pakjes bielkes zie je, dat noem ik eens. En van jou iets heel leuks op de planning. Want mijn neefke, Lammet, die komt van de middag even deel om een licht trainingje te gaan aan zaken. En Ivan die zou ik even maken, maar Roelof Jasso is het kon al en die zie ik. Dus even zo'n zaken en Ivan te gerren. Ja, dat is hartstikke leuk. We gaan een keer naar een wedstrijd van Lammet West. En toen zei zaken, oh, die kan goed voetballen. Nou ja, en toen zei van, oh, daar heb ik ook nog wel wat van leren. Nou, ik zei, dan maar we dat eens een keer vregen. Nou, toen hebben we dat een keer neemt. Nou ja, dat, ja, leuk, doen we wel eens. Nou, ik denk van, dat werd hem net. Maar nou, vorige week kreeg ik een berichtje van Lammet van, na je weekend ben ik vrij en laat het maar even een keer worden. Nou, hoe leuk is dat? Dat mijn neefje lesjaar kan en mijn zwantje. Dat is toch wel echt te gek. Dus ja, ik ben heel benieuwd wat er in petto had van de jongens. Zaak heeft heel veel nog in. En al heel en dal, omdat juist Jonne de training die ging trouw en ze sneun geen wedstrijd. Dus wie heel weinig voetbal van zaken zien dan. Dus ja, dit kwam wel heel perfect mooi uit. Dus daar heb ik wel even zin in. Maar ik zal dus eerst even dit aanmaatje. En dan aanstaan nog weer even verder met mijn boek. Want dat moet wel even terug in. Ilderlei krijgt even op bed. Dus dan krijgt even de tijd om even daarmee aan de slag. Maar eerst dus even dit. Dan is mij dat echt uit het paard. Dus ik zal even onder het wask opvouwen. Via het te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Dit is het makkelijkste. Het keeperpakje. Die kist er voort uit. Dan altijd noem ik er bij Noor. En dan stapel ik dat ik zo op. En dan die ben je zelf wel welk nummer het ze hadden. Dan deelt het echt wat makkelijker uit als ze een wedstrijd hebben. Nou, zo hoe dus sneu net te spelen. Maar eerst maar weer fris en eerst maar weer kleren. Nummer zo. Nou, wel lekker dat die pakjes ik maar lange mouw binnen. Want het begint al wat frisser te worden. En ik zei, zaken zien thermopakjes pas al hier echt net meer. Dus je moet er eigenlijk van de weekend nog even... Ja, je had gelukkig nog geen wedstrijd, maar je moet eigenlijk van de weekend nog even om naar je thermokleien. Want ja, die kan wel weer om, denk ik. Ja, wat groeien die benen dan snel. Dat haast er net in per se in de gaten. Zeg het salad, ik zoek het noem maar hè. Zo. Maar daar haast er net in de gaten hoe snel die benen dan groeien het pas. Dat is juist naar je kleien, zeg maar. Het roept altijd wel lekker fris. De geur komt gewoon omheen. Heerlijk. Zo, die hier al. Nou jongens, ik ga hier compleet. Die is compleet. En ik heb er. Tja. Ik heb er al even een kast, kijk maar dat bij mij. Dus dat er wel staat voor je voor. Dat weer baak 1, baak 12 en dan zit ik toch echt even typen van dat zaken thuis komt en van het eeldo weer wekken wordt. Want het is altijd maar kwart hier. Dus ik vind het ook. Oh, nog wel leuk om te vertellen, want na je weekend is de première van de film Battle Boeser. En ja, daar maken we dus echt hinnen. Jaren neemt een vriendin mij, die neemt Elise mij. En Zaken die mocht ik in je mij nemen, die neemt Roelof Jan mij. Mijn heet Mem komen. Ja, maar dan vind ik je natuurlijk maar jaren mij. Dus heb ik wel heel zin in eigenlijk. Ik om iedereen weer te zien en om uiteindelijk toch een keer de hele film. Ik heb wel wat stikjes zien, maar ja, nog maar heel weinig. Dus ik ga eigenlijk nog helemaal geen weet van hoe die film is. Dus ik had er echt super veel zin in. Ik ben echt heel benieuwd. En hij wordt onder andere letter ook nog op Omroep Friesland afspelen. Dus ik houd je hem wel even op een hichte. Maar dan is hij aan dus ik echt te zien. Hoe leuk is dat? Dus zodra ik een datum en tier weet, dan laat ik je hem dat zeker weten. Hou dan even Facebook en Instagram in de gaten. Dan laat ik het er even weten. Dan weten we het nog eerder. Ja, ik ben heel benieuwd. De film Battle Boeser mij. Ik als tuttige vlogster. Nou, dat ben ik sowieso. En jaren mijn famke mij een hierziekte. Dus
ja, een heel spannend verhaal over een magische kaam. En ik denk dat het echt geweldig is. Ik ga hem dus nog net heel dal zien, maar de beelden die ik zie, ja, die vind ik toch wel echt geweldig mooi. Dus ik ried die hem wel om hem even te checken. Maar ik houd hem dus op richten. En dan weer klaar. Gauw om kant. Dan zet ik een pot koffie zetten en dan zal ik typen. Want nergens het om. Maar als die bijna bij binnen, dan slagen dat net. Dus ik moet heel blij wezen dat Ilda middags nog even een koeske doet. Dan ga ik ze nou dan toch nog even een peerhoekjes. Oh kak. Oh nee. Oh nee, mijn mask. Chips. Nou, maar even zien. Daar lijkt het. Maar ik zo'n handige Harry, hè. Haastige spoed is zelden goed. Wat zei ze dan? Nou, dat. Hier maar even. Dit erop. Alles klaar. Ik zal koffie zetten. Zo. Zonder cafeïne kijk naar type. Je hebt al wat koffie. Daar komt die. Nou, en ja, dat zie ik wel. Ik ben lijst met Lida Dijkstra West. Nou ja, dat het best wel lastig is om een boek te schrijven, merk ik. En dat we toch even een wat langer boek. Dan ga ik wat meer ruimte om wat meer mijn fantasie erin te kwijt kennen en mijn verhaal erin kwijt te kennen. Dus dat is wel heel mooi. Maar toen zei ze dat lijst heel mooi uit. Toen was het een soort van paraplu haar. Dus al je weer dingetjes onderhingest. En nou, dat ga ik voor mezelf weer in etappes opschrijven. Wat ik een beetje per haatstuk vertellen wil. En wat het uiteindelijk de clue is van het verhaal. Waar het om draait. Dus dat is best wel lastig. Het is mooi als die een hand vast haast. Maar ik merk ook dat het soms ook wel lastig is om die daar om vast te houden. Dus dan soms wordt het schreeuwen en dan is het helemaal last. Dus oh nee, ik moet even bij de point. Dus ik zal nou vooral even checken van wat ga ik nog schreeuwen. En klopt het nog steeds van wat ik een beetje als basis zie. Dus daar zit ik even mee aan. Nou jongens, heel wat dingen. Inmiddels binnen de kronuit net thuis. Die zullen aan even afbeulen geworden terwijl lang het. Zodat je even zijn wurg krijgen. Gaan we een beetje zitten jongens? Ja. Ja, wat moest ik wel leren zaken? Wat koe hier zo goed? Ik kon heel goed zitten. Dus dat moest vrij, hoe dat hier? Er is nog wat toch? Wat leek die nog meer leuk om te leren? Gewoon, als hij zelf ideeën had. Leuk. Nou, ik denk dat we misschien wel even naar Broekse Boys te rijden. Want op het Keusveld is het beter, denk ik, als op Keertsveld. Dat is heel weird, denk ik. Ja, maar het olie is net ja. Nou, de jongens die chillen eerst nog even. Ik zei, pak nog even wat drinken en wat lekkers. En dan wachten ze even op Lammert. En dan gaan we aan zijn... Ilde moet ik nog even van buiten. En dan gaan we aan zijn op naar het veld van Broekse Boys. We zijn chill te geven, man. Ik ben heel benieuwd. Nou, we binnen op het parkeerterrein. We wachten nog even op Lammert. En dan gaan we aan los. Hebben we er zin in, jongens? Ja. Ik ben heel benieuwd. Oh shit, dat komt mooi uit. Dat is handig. Nou, en het meest het een heel beetje, het rijdt net heel bot gelukkig. We hebben er net vol, hè? Hey, daar is Jan. We binnen op het veld. Laat het eerst dat, die stil ze even verlexen, ja. Ik ben benieuwd. Kom vers klaar. De jongens hadden er zin in. Splinter naar je goal. Even zitten. Moest ook keeper? Ja. Hè? Daar moet ik zitten. Oh, iemand. Hoppa. Is het jij een rotte? Ja, heel goed, jongen. We hebben wat anders keeper, hè? Dat is voetballen. Niemand wacht. Ja, goed zo. Oei. Ja, goed zo. Oeh. Kom maar glad, hè? En nu was mooi. Wat is mijn nek leeg? Ja, maar dan was het anti-slipper op, toch? Beetje. Of net echt? Dat is net wel goed. Had zij, klasse, hier wat? Oh, nee. Laat je dik, wat is het? Had zij. Mooi goaltje, Sjaak. Ja, te makkelijk, Sjaak. Ik ben warm. Ja, hier is warm, denk maar om, ook kunt geven. Mooi, man. Hoppa. Maar wat mis? Oei. Zeg, kijk wat wat. Ik doe dat. Mijn mek nog in de been. Hoppa. Oh,
Nice! Zie wat. Ik moet even shit, dan was toen maar een filmpje. Dat wordt wat, joh. Dit wordt wat. Had zij! Ik nog raak! Hoppa! Hoppa! Nou, Bijna. ja. Ze is mooi in de hoeken. Oei! Val weer eruit! Val weer eruit! Help hem, zaken! Ik ben keeper. Laat me dat nu. Oh! Maar als ik nog blijven goal, dan is het shit hier. Ik ben wel keeper, ga je maar afpakken. Ik keep wel. Dat is mijn handje. Oh! Kom, zaken, kom op, pak het. Oeh, hast. Oh, de hier er neer. Zeg een stek nog, hé. Hoppa. Oh, erover. Hoppa, ja, had zij. Nee. Oh, ben ik de 4 voet? Ik wil bij en bij. Iemand, kom. Ja. Nou. Nou, dit is een haak met chips aan. Nog. Zit er dan? Hier, was het. Oh, we hebben zaken nou. Nee. Zaken, nog een keer. Nog een keer zaken, nog een keer. Steen. Lezen kist het voetbalje. Oei. Hier is man in recht. Ja, je rapt hem niet. Hoppa. Ja. Kom, zaken, pak hem. Het moet echt mogelijk best zijn. Is het te moeilijk, zaken? Laat maar het eens wat te goed had, kan hè? Ja. Ja. Die is een beetje sneller als jij. Ja, een beetje. Een liet beetje. Ja, goed zo. Kom op, Jon, dank je. Net op haar terug in. Ja, juist hem. Oh! Die ga je voor de camera zijn. Ja, dat weet ik. Dat is goed af. Hier. Oh, mijn Oh, camera. 50 punten. Oh, dus de trainers erop. Wat vond je hem ervan? Leuk. Jij vond het leuk? Ja. Ja, weer een beetje trainen. Wat vond je ervan? Leuk. Wat vind je het leukst? Partij. Partij. En wat vond je het mens leukst? Dat dacht ik al. Hey, zei je hem bedankt in de box? Bedankt, hartstikke leuk. Bedankt. Bedankt. Want hoor een keer, wie kom ik gauw eens een keer bij een wedstrijdje? Ja, dankjewel. Nou, dit weer leuk. En we hadden best nog wat getroffen, maar het waren wel een PMI's bij. Mem had zelfs nog mij niet. Ik ben al helemaal wurg. Dus wel een keer voor herhaling vatbaar, dacht ik. Hè? Ja. Wij stond steeds. Vond je het nou leuker? Vlog, abonneer je, zet een blauw toen kom heen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En night chill vlog. Doei. Hey hoi. Hey hoi.